Goedenavond, zondag 26 februari en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is vaste prik op de zondag na het officiële carnavalsweekend. Nog één keer feest en een optocht in Ossenisse. Carnavalsvereniging Dossenkoppen bestaat 33 jaar, een veelvoud van het zotte getal 11. En dat werd flink gevierd. Onze prijzen zijn laag, onze producten zijn groot. Omdat de Raad van 11 uit alleen maar vrouwen bestaat, heeft Ossenisse geen prins, maar een prinsescarnaval. Kimalia maakte vandaag haar debuut. Ontzettend wennen, maar ook ontzettend leuk. Ik bedoel, je moet natuurlijk overal, net als nu, voor de camera, een speech schrijven. Deze ook natuurlijk uitvoeren. Maar tot nu toe bevalt het super. Het is echt heel leuk. De samenhorigheid, de wagenbouwers onderling. Er wordt zoveel moois gemaakt. De mensen hebben overal zin in weer na zo'n lange tijd dat het niet kon. Dus ja, ik denk dat dat toch wel zeker speelt. Om het jubileum van de vereniging te vieren werd een speciaal biertje verkocht. We hebben een jubileum-editie van het bier gemaakt. Van alle 4 de prinsessen die tot nu toe prinses zijn of geweest zijn. En ja, dat is toch wel iets speciaals. En met de optocht in Ossenisse is carnaval voor dit jaar officieel voorbij. Na een minuut stilte voor Turkije en Syrië kregen zo'n 120 jonge voetballers vandaag voetbalclinics in Oost-Soeburg. Alle opbrengsten van het evenement gaan naar de aardbevingsslachtoffers. We hebben een benefiet-event georganiseerd voor de slachtoffers van de aardbevingsramp in Turkije en Syrië. En vandaag gaan we proberen op zoveel mogelijk manieren daarvoor geld in te zamelen. En dat doen we met elkaar. Deelname kostte €10, maar er werd ook geld verdiend met de verkoop van hapjes en drankjes en met een verloting. Ik vind het wel gewoon leuk om te voetballen en het is ook voor Turkije en Syrië. En dat is gewoon goed. Je kan gewoon hard schieten op het doel en dat vind ik gewoon zo leuk. Ik heb een Turks vriendje en die wou ik gewoon helpen. En zo droegen de kinderen hun eigen sportieve steentje bij. Wij gaan ervoor zorgen, of we gaan in ieder geval proberen om zoveel mogelijk geld vandaag op te halen. Hoeveel denk je dat er vandaag opgehaald gaat worden? €100.000. Of het gelukt is om daadwerkelijk €100.000 op te halen is nog niet bekend. De opbrengsten worden nog geteld. Een jaar geleden was stolen nog een witte vlek op de Zeeuwse kaart met weggeefkasten. Maar in nog geen jaar tijd zijn er in de gemeente 3 weggeefkasten bijgekomen. In de tuin van Diana de Jonge staat de laatste aanwinst. In december bracht een vriendin me op het idee en ik dacht, weet je, dat kan in Tool ook. En dan ga je dat doen. Ik heb een kastje gekocht. Mijn man heeft dat weerbestendig gemaakt. En toen een beetje op Facebook gegaan, zodat mensen weten waar ze wat kunnen brengen of halen. En het loopt als een trein. De reden waarom Diana meedoet is eigenlijk heel simpel. Wij hebben thuis geleerd, als je een ander kan helpen, moet je het niet laten. En dat kan op allerlei manieren en dit is er één van. Allerlei producten zijn welkom, maar Diana wil liever geen alcohol in haar kast in verband met de schoolgaande jeugd die langskomt. Verder moet het houdbaar wezen, dat is het makkelijkste. Krop sla je in deze tijd niet veel aan, want dat bevriest. Dus eten in blik of in potten. Maar alles wat dat goed verpakt in plastic zit, wat niet aan vochten onderhevig is, dat kan er gewoon in. Diana hoopt met haar initiatief mensen te helpen die het in deze tijd zwaar hebben. Want ja, je kan zelf ook wel eens in zo'n situatie komen en dan zou het ook fijn wezen dat iemand mee zou helpen, toch? Er zijn ook geen criteria waar mensen aan moeten voldoen wanneer ze iets meenemen. Je hoeft hier je doopzeel wordt hier niet gelicht. Als je wat kan gebruiken, kom er vooral om. De korfballers van Top namen het gisteravond in Arnhemuiden op tegen de nummer 4 van de Korfbal League 2. Oost-Arnhem, de ploeg in het blauw. Top staat nipt boven de degradatiestreep. En met nog maar 4 wedstrijden te gaan is een overwinning dus welkom. Hier wordt er gescoord door Anita de Ridder. En Top krijgt in de eerste helft ook kansen om op voorsprong te komen. Bij een stand van 5-5 wordt deze strafworp gemist door Janine Marijs. Aan de andere kant weet ze de korf wel te vinden. Van grote afstand ook af en toe, zoals hier mooie worp van Krijn van de Kaar. Bij rust leidt Oost-Arnhem dan met 7-9. Toch komt Top terug in de tweede helft, maar bij een stand van 16-16 raakt Remco Bezemer de korfrand. En dan is de kans om aan de leiding te komen verkeken. Oost-Arnhem is simpelweg scorend iets beter dan Top. Wederom wordt er raak gegooid door Van der Kaar en dan is het verzet bij de ploeg uit Arnhemuiden gebroken.
Top verliest met 21-18 van Oost-Arnhem. Ik denk dat het vandaag verdedigend wel redelijk in orde was. 21 doelpunten doorlaten is nog niet eens heel slecht. Maar 18 scoren is gewoon te weinig. Ja, we staan nu nog 1 punt volgens mij boven Detos. En er zijn nog 3 finales te gaan. En ja, we moeten wel punten gaan pakken in de komende 3 wedstrijden. Volgende week speelt Top in Driebergen tegen koploper Dalto. Meer sport zometeen in een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport. Zometeen sluiten we het sportweekend af met een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport. Daarin aandacht voor 3 sportwedstrijden uit de voetbalcompetities Hoek tegen Stedoco en de topper tussen Kloetingen en Smitshoek. En er is aandacht voor korfbal Top tegen Oost-Arnhem. Tot zo. Vandaag hadden we een zonnig begin van de dag. Zoals hier aan het strand van Oostkapelle te zien vanmorgen stond er ook een vrij krachtige wind aan de kust. In de loop van de dag ontstonden wat kleine stapelwolken, zogenaamde cumulus-humulus. Het werd zo'n 6 graden, maar door de matige en aan de kust vrij krachtige noordoostenwind voelde het toch best wel wat fris aan. Vannacht is het nog steeds overwegend helder. Het koelt af naar een graad of 0 aan de kust tot lichte vorst in het binnenland. Morgen begint de dag wederom zonnig en net als vandaag ontstaan er in de loop van de dag weer kleine stapelwolkjes. Het wordt morgen zo'n 7 graden. De bewolking neemt dan in de nacht naar dinsdag toe en ook in de ochtend is het dan bewolkt. Er is ook kans op een spatje regen of een vlokje sneeuw, want in het binnenland zijn de temperaturen dan rond het vriespunt. In de middag trekt die bewolking weg en gaan we de zon weer volop zien. Het wordt dan zo'n 4 à 5 graden. Ook woensdag is een zonnige dag, wederom 4 à 5 graden. En we blijven al die tijd een zwak tot matige noordoostenwind hebben. Donderdag lijkt er dan een eind te komen aan deze zonnige dagen. De bewolking neemt toe, het wordt een graad of 5 en dit lijkt zich ook naar het weekend toe door te zetten. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.